Sander van der Velde, jullie verliezen hier vandaag met 3-0 van Ajax. Met dat voor gevoel sta je hier nu? Ja, natuurlijk met een baalgevoel. We verliezen met 3-0. We stappen hier zonder punt het veld af. En je gaat natuurlijk met een hele andere instelling het veld op dan dat je er nu mee afkomt. Nou ja, wel met dezelfde instelling. We willen nog steeds winnen, maar ja, helaas. Het is niet gelukt. Ja, maar met wat voor gevoel ga je hierheen? Eerder dit seizoen verloren jullie met 2-0 van Ajax. Hoe ga je dan hier naartoe? Nou, we gaan er gewoon met een goed gevoel in. Goede trainingsweek gehad en goede voorbereiding gehad. En met z'n allen wil je ervoor gaan. En super gaaf wedstrijd tegen Ajax. En vanaf de eerste minuut wil je knallen. En ja, dat is gewoon zonde. Ja. Ja, en in de eerste helft gaat het nog. Nou, kom je 1-0 achter. Maar dan na rust, wat gebeurt er dan? Na rust, op een gegeven moment hadden we het wel goed te pakken, hadden we Ajax wel, ik denk, goed onder druk. En hoor je hun ook tegen elkaar roepen van kom op meiden, we moeten beter. En het is zonde dat je die kansen niet afmaakt, ook in de eerste helft. Het zou een hele andere wedstrijd zijn geweest. En het is gewoon zonde. Je ziet wat wij niet doen, dat doet Ajax wel, kansen afmaken. Je had er meer in gezeten vandaag? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat we zeker een punt hadden kunnen pakken. Maar je ziet toch, er stapt er eentje met de 3 punten van het veld af en dat is degene die het meest scoort. Wat was het moment in de wedstrijd dat je dacht van nou, het is voorbij voor ons? Nee, ik heb eigenlijk nooit gedacht dat het voorbij was. Want je wil natuurlijk altijd nog die aansluitingstreffer scoren of toch nog een doelpunt maken. En dan, je baalt gewoon als die 3-0 valt. Want dan wordt het gewoon heel lastig om het weer recht te zetten. Ja, en nu? Jullie hebben deze week een lastige week. Ajax, PSV, Twente. Hoe bereid je je dan voor op zo'n week? Ik denk dat je wel weet dat je 3 wedstrijden in een week speelt, zeg maar. En morgen hebben we ook gewoon een training. En deze wedstrijd laten we nu achter ons. Dan gaan we verder naar PSV. En zo zal het ook zijn na dinsdag. Gaan we verder naar Twente. Maar nu eerst focus op PSV dinsdag. En bereid je daar in zo'n trainingskamp anders op voor dan normaal? Je hebt nu minder de tijd, zeg maar. We hebben nu hebben we een wedstrijd gespeeld. Dus hebben we, ik geloof, 3, 4 dagen om voor te bereiden op PSV. Maar we hebben natuurlijk al een keertje tegen PSV gespeeld. Dus je kan daar ook dingen uit meenemen. En daar op verder bouwen. Ja, ik las vooraf aan het seizoen dat jij gezegd, nou, we willen bij die top 5 horen. Jullie staan nou 8e volgens mij. Jullie hebben nu een lastig programma. Hoe groot zijn jullie kansen? Het ligt allemaal super dicht op elkaar. Ik geloof, als wij hadden gewonnen vandaag, stonden we gewoon weer bij de eerste 3. En dat blijft. Je verliest, je wint. Maar anderen doen dat ook. En wij hebben nog een paar wedstrijden minder gespeeld ook. Dus alle kansen liggen nog open.